De Tjerken van Hegebuinten zien van de pronkstikken van de stichting Oude Frieske Tjerken. De Tjerken is zo bijzonder omdat er op de heegste terp van Nederland zit. Maar de laatste jaren verzakken de Tour. We hebben hier een groot probleem met de Tour. Die verzakken al jaren en jaren. In 1989 hebben we bezocht om het uitzakje van het terplichaam te stopjen. Toch een ring om de terp heen aan te lezen. En dat is net het resultaat opsmieten wat men er doelestiert van verwachten heeft. Want er zit al hier scoren in de morgen. Wat is hier correct aan de hoorn? Het verzakje keert terug. Hier kun je goed zien hoe hard dat gien is. Het gevolg daarvan is dat hij aan de orenkanten skeer onluchtet, om de Tjerken zelfs. En ja, de inwoner van Matthias-Friesland heeft nou meer dan een ton skonken zodat de squaren ompakt worden keren. Een architectenbureau heeft al een plan van de oonpak maken. Haar een plan gaat ervan uit dat wij in feite een soort van tafel onder de Tour maken. Ik sta hier op de hoeken van de tafel. Oral meter vanuit de morgen daar en oral meter deze kant uit. Nou ja, dat is zo'n beetje hier. Hier komt de tafel van beton waar dan de Tour op staat. En aan deze kant van de Tour komen 3 pjellen. Aan deze kant komen 4 pjellen. Aan de noordkant komen 3 pjellen. En in Tjerken komen 4 pjellen. Er zit al beweging in de Tour, zo'n 84. Hier in de buurt wordt echt een gasboord. Had dat direct maar te krijgen? Dat kunnen wij net bewijzen. En dat is echt net de wichtigste oorzaak van de verzakking van de Tour. Als je hem die kant uitjugge, dan jugge je hem dat de terp oudgroeven is. En dat de helling heel erg steil is. En dat betekent dat er geen chindruk in de Tour is. En dat is de wichtigste oorzaak van het verzakje van de Tour. In 2015 werd er uiteindelijk met de werkzaamheden. Er is de wel verlet van extra yield.